Wening wie van de Moon bij een hutfietskliniek voor het goede doel in Serhusterveen. Pieter Wening fietste van 2004 al bij de Rabo-ploeg. Dit seizoen riet er voor het Australische Green Edge. Ik snap het in principe net wat journalisten eigenlijk bezielt om dat nou correct van Giro of zo in de krant te zetten. Ik weet net wat ze sterk onder wetten willen, maar ja, ik bedoel, als er dan wat is, komt dan maar wat neus. Ik weet net dat de meesten als je het zelf trollen is, en voor mij zit er niks neus in. Dus wat mij betreft is het klinkklare onzin. Maar Joe draaide het in Serhusterveen allegear net om doping, maar om het goede doel. Siemalje uit Serhusterveen en omjouwing fietsen in juni de berg de Alpe d'Huez in Frankrijk op voor KWF kankerbestrijding. Om geld op te heljen is Wening te gerren met collega hutfietser Liewe Westra vregen om een fietskliniek te jan. Het is mooi waar worden, de centjes kind een beetje en met een lietse 100 man ben we best tevreden. We gaan een hele kwarte tijd gewoon om het te rijden. Een dag of 10 moest alles op een prim gezet worden en dat is prachtig lukt. Wie ik nou dreig om de twee wielergrutheden van Friesland hiervan te krijgen? Nee, het wielercomité Serhusterveen is heel actief, had hele goede contacten met de wielrenners. En ze zijn heel graag bereid om mij te fietsen met u. Westra lieke goed als Wening haar ondervinding met de Nederlandse berg. En ze weten dus als de besten hoe je die beklimmen matten. Ja, het is gewoon een klim hè, van, ik dacht voor mij bijna 15 kilometer of zo. Ik weet het precies, maar ja, het is gewoon lastig. En het is gewoon heel leuk om er wat over te vertellen. Hoe die klim erbij leidt. Maar het is wel heel leuk en die meesten die hier binnen, die hadden gewoon heel wat zin in. Waar zitten de valkuilen op die berg? Dat de meesten zich in de reden die er zeg maar. En dat staan wie dat ze parkeert is. Dus daar staan zeg maar net meer in die ritmekomst. Het is eigenlijk het klimmen, het is gewoon onvielen van wat is mijn limiet en wat kan ik de hele dag volhouden. Zul je er net zin om? Nee, ik zie er naar uit. Fietsen in de bergen is prachtig, de natuur is mooi en we hopen met z'n allen een hele mooie weekend te beleven. De deelnemers van de kliniek kunnen de lessen dadelijk uitproberen in een toertocht van 64 kilometer. De Alpe d'Huez-tocht is op 6 en 7 juni. De fietsploeg van Serhusterveen had ontnota zo'n €20.000 ophellen.